2020 gaat de boeken in als een jaar waarin ons hele leven op zijn kop weer zet, ook politiek gezien. We nemen je graag nog even mee terug. Het jaar begon nog normaal. CM bij de wetenschapsfractie bracht om een bezoek aan de ZLTO. De ledenvergadering van SGP Zeeland eonde bij Techno West Services. We gingen bij de hele fractie op bezoek bij de Tweede Kamerleden en medewerkers van de SGP-fractie in Den Haag. Toen deed de coronacrisis zijn intrede. Armschudden mocht niet meer. Fysieke vergaderingen maken plekken voor digitale. We bezochten bedrijven die zwaar werden getroffen. Een leeg restaurant bij Zeeuws Genieten, vis- en vleeshandel G&B bij lege koelcellen, boerenmijn die zijn frieten aardappels aan de straatstenen niet meer kwijt kon en Beach Club Paris waar hij flink geïnvesteerd weer om weer veilig open te kunnen. SGP-kamerlid Christoffer bezocht Schaan om te kijken naar oplossingen voor de droogte en de zoetwaterproblematiek. De maatregels werden wat versoepeld. Tijd voor ons jaarlijkse fractieuitje. Het verhuizen van de marinierskazerne naar Zeeland geen ideeën. Kees van der Staaij verwoorden in de Tweede Kamer de teleurstelling van de SGP. Johan van Burg betoogt hetzelfde in Provinciale Staten. Vee Zeeuwse meulens zijn aandacht nodig. Reden om ze in het zonnetje te zetten. Neem een bezoek aan de koeientransport in Ise. Om te zover de zanddiktaan hingen we langs bij Zuidwest Logistiek in Hoes, waar we onder andere over duurzaamheid spraken. Helaas, de coronamaatregels worden weer aangescherpt. Het bezoek van Bert-Jan Ruijsen moet digitaal. Een mooie vertegenwoordiging van Zeeland op de SGP-list voor de Tweede Kamerverkiezingen. Johnny Lucassen, Harry van der Maas, Wim Kok en Aldorst zien de vier Zeeuwen waar je volgend jaar op kan stemmen. Wil je ook een gesprek bij ons? Komend jaar nemen we er bij Leven en Welzijn graag de tijd voor, dus neem gerust contact bij ons op. Hopelijk tot ziens in het nieuwe jaar.